Hé, Pierkje. Uniek. Hé, staan hier samen. Je bent een 2 zoenen valtje, hè? Hé, dus die is wel heel dicht op me heen. Mooi hoor. Liefje. Wat mooi zo verder. Dag wel. Zie je? Hier reusje. Wat dorst hij? Wie is er in die telefoon? Oh, uniek. Dus die is wel heel dicht op me. Dan gaan we weer. Zie. Gezellig hé. Gezellig. Mirte, Mathilde en Marije. Uniek. En meneer. Hey, uniek. Ja, gaat ze door. Hey, vind je het zo lekker? Zo proeven. Oh, dit is ook mooi. Zus, deze. 3 vuiltjes. Mensen taaien, die is nog ben. Het is nog een beetje te liets. Als het groter is, dan mag die Erik bij rennen. Bij de merries. Uniek. Heel dichtbij de hele tijd heen.
Wat is dit dan? Dat begint. Hier.